Welkom in Marta's atelier. In deze video wil ik het eens hebben over arceren. Nu, arceren is natuurlijk een heel belangrijk element in tekenen. Je kan echt niet zonder, dus als je wil schaduw aanbrengen, dan moet je arceren. Je hebt verschillende manieren van arcering. Bijvoorbeeld, als je nu een cirkel hebt en je wil deze tot een bol arceren, dan kan je dat doen door te steppelen. Maar je ziet al direct dat dit echt wel heel veel tijd zal in beslag nemen om daar een goede arcering te gaan opzetten. Dan heb je ook nog een arcering gewoon door streepjes te gaan plaatsen. En hoe dichter de streepjes van elkaar, wat logisch is natuurlijk, hoe donkerder je arcering wordt. Op die manier. Dan heb je nog een derde manier. En dat is de kruisarcering. En dat is wel mijn favoriete manier van arceren. Dit wil zeggen dat je lijntjes plaatst. En door de eerste lijntjes heen ga je lijnen gaan plaatsen in een andere richting. Dus als ik dit hier toon, je zet gewoon lijnen naast elkaar en dan ga je deze gaan kruisen. Stel ik wil dit donkerder, dan ga je hetzelfde gaan doen, maar opnieuw in een andere richting. Dit noemen we de kruisarcering en voor mij is dat de mooiste arcering. Je kan ofwel je markering laten staan zoals je ze hebt opgebracht, maar je kan ook deze lijntjes gaan doezelen, zodanig dat de markeringen vager worden en ze natuurlijk meer één geheel gaan vormen. Op deze manier. Dus dit is gewoon een heel kleine doezelaar. Je hebt ze in alle soorten maten en vormen. Wanneer je nu arceert, ga je best altijd met de vorm mee arceren. Dit wil zeggen, als dit tot een bol moet worden gearceerd, dat je geen rechte lijnen gebruikt. Dus best is niet op die manier te gaan arceren. Wanneer je deze cirkel tot bol wil arceren, maar dit plaats ik even hier. Maar dat je altijd
arceert met de vorm mee. Dus wanneer het een ronde vorm betreft, dan ga je mee met de ronding van de vorm. Want anders, ik denk dat je het wel merkt, ik kan hier arceren zoveel ik wil. Ik zal in dit geval hier nooit de illusie kunnen wekken van een 3D voorwerp. Ik heb een foto genomen van een heel simpel voorwerp. En ik zette daar een heel sterk licht op, zodanig dat je een goede verdeling licht-donker krijgt. In een vorige video sprak ik reeds over Notan. En hier kun je dat toepassen. Dus je hebt dit hier. Dan heb je deze schaduw, of schaduwvorm. We spreken over lichtvormen en schaduwvormen. En wanneer je tekent, dan benoem je best niet het voorwerp zelf, omdat het voorwerp benoemen ons naar de linker hersenhelft stuurt. En om duidelijk te zien, moeten we onze rechter hersenhelft benutten. Wanneer ik deze tas nu arceer, dan volg ik de richting van de tas. Dus de kant van de tas gaat recht naar beneden. Dus ik volg de wand van de tas door rechte lijnen te plaatsen en dit verticaal. Echter, nu, ik kan dit hier eventueel ook op die manier doen. Dat zou nog lukken. Dus we gaan eens zien. Maar beter is dan nog een kruisarcering toe te passen. Nu, ik toon dit hier nu heel traag en zet de lijnen ver van elkaar. Om het beter zichtbaar te maken. Maar op die manier krijg je wel een veel betere draaiing hier in de wand van mijn tas. Dit kan ik hier ook op die manier toepassen. En dan ga ik opnieuw kruisarcering gaan toepassen om de draaiing beter te gaan weergeven. Dit kan ik opnieuw met verticale lijnen. Dit kan ik eventueel door de lijnen horizontaal te plaatsen. Hier plaats ik verticale lijnen
En om de draaiing beter weer te geven, ga ik dan gaan kruisarceren op die manier. De slagschaduw eveneens ga ik op die manier arceren en volg ik opnieuw de richting van de tafel. Dus ik heb nu eenmaal deze richting gevolgd en dan kan ik eventueel gaan kruisarceren en een verticale gaan plaatsen. Je ziet het niet goed, maar ik denk wel dat het... ik heb hier nog een pastelpotlood. En dus ik kan nu deze richting gaan volgen op de tafel. Wanneer je tekent, zet je natuurlijk een gekleurd voorwerp om in grijswaarden. En dat doe je natuurlijk door te gaan arceren. Aangezien we hier de lichtste partij hebben in de tas, wil dit zeggen dat de lichtbron ergens van hier linksboven direct op de tas schijnt. En zoals je kan zien in de foto, ga je van licht naar donker en heel donker. Dit moet je weergeven via arcering. Wanneer je nu kijkt naar de tonale waardeschaal en je kijkt naar de tas, dan zie je dat je dus van licht naar donker gaat. Je volgt dus de tonale waardeschaal. Als ik kijk hier in mijn foto en ik knijp mijn ogen half dicht, dan zie ik dat dit gedeelte hier van de tas ongeveer een tonale waarde heeft tussen de twee hier. Als ik dan verder ga, dan zie ik dat mijn tonale waarde inderdaad vermindert. En het wordt heel licht naar de lichtbron toe. Dit betekent voor ons tekenaars dat we een gradatie zullen plaatsen van donker naar licht, of omgekeerd indien je dit wenst, van licht naar donker. Nu, ik heb reeds een video gemaakt over het gebruik van de tonale waardeschaal, omdat je ook kleur moet kunnen omzetten in een bepaalde tonale waarde. En daar leg ik uit hoe je dat nu juist doet. Hoe kan je nu deze gradatie in arcering beoefenen? Wel, ik heb hier 2 balkjes getekend en je kan beginnen met streepjes te plaatsen. Dus hoe dichter je ze plaatst, hoe donkerder. Zo ga je het volledige balkje af. Dus tot je natuurlijk tot wit komt. Dit is gewoon met
Eens je dat helemaal onder de knie hebt, dan kan je eventueel beginnen met kruisarcering toe te passen. Op die manier. Dus hier ga je opnieuw ietsje lichter. Dus hoe verder van de schaduw, hoe lichter je tonale waardeschaal zal worden. Dus dit is echt wel een heel mooie oefening om te doen. Je kan natuurlijk ook de kruisarcering op een andere manier toepassen. En dit is gewoon eerst in die richting en dan in de volgende richting streepjes plaatsen. En zo ga je verder tot je denkt van hier donker genoeg te gaan. En naar gelang natuurlijk je verder naar het licht toe gaat, worden ook je arceringen minder. Hoe ga je nu te werk om zo'n simpel voorwerp te tekenen? Wel, in eerste instantie ga je natuurlijk een lijntekening plaatsen op je blad. Er zitten hier 3 ellipsen in. Dus dit is de eerste ellips, tweede ellips en derde ellips. Ik heb ook een video over de ellipsen en hoe je die tekent. Dus je moet daar maar eens naar zien. En dan ga je de schaduwvorm zoeken. Dus we hebben al gezien dat dit hier een schaduwvorm is. Dan aan de kant van de tas heb je hier de schaduw. Hier heb je een lichtvlek door het oortje van de tas heen. Dus dit is hier ook allemaal in schaduw. En dan heb je hier ook de onderrand van de tas in schaduw en natuurlijk de slagschaduw. Eens je alle schaduwvormen hebt aangeduid, dan kan je in de schaduwvormen een volledige lichte arcering plaatsen. Nu heb ik de volledige schaduwvormen een bepaalde tonale waarde gegeven. En nu kan ik beginnen met een gradatie aan te brengen van donker naar licht. Door gewoon opnieuw over mijn aangebrachte arceringen heen te gaan.
Dus en hoe dichter ik hier van deze rand kom, hoe lichter mijn arceringen worden. Je kan ook de druk op je potlood wat wijzigen. Dus daar waar het heel donker is, kan je de druk wat opvoeren op het potlood. Naar gelang je naar het licht toe gaat, ga je minder gaan duwen op het potlood. Dus en op die manier kan je deze tas een volledige schaduw gaan aanbrengen. Nu, stel je ziet, ik zal hier niet donker genoeg kunnen gaan met dit potlood, dan bestaan er natuurlijk nog altijd deze Mars Lumograph. Dit hier is een 2B. En met deze Mars Lumograph kan ik over gewoon potlood heen gaan. Dus ik kan nog altijd een zachter potlood gebruiken. Dit is hier een 8B. En je ziet, met een 8B kan ik nog heel wat donkerder streepjes plaatsen. Waar je ook op moet letten is dat je geen harde randen krijgt hier aan de schaduw. Want je ziet, ik ga proberen dit potlood weg te vegen. Hier is een zachte rand. Dit kan je ook opnieuw gaan verkrijgen door gradaties aan te brengen in de rand van de schaduw, op die manier. Zodat we zeker geen harde lijn krijgen tussen licht en schaduw. Zeker wanneer je ziet, dit is vormschaduw, dus vormschaduw heeft een zachte rand. Een slagschaduw heeft dicht bij het voorwerp een scherpe rand. Dit wil zeggen dat we hier veel meer arceringen zullen moeten plaatsen. En naar gelang we dus verder van het voorwerp verwijderd zijn, hoe lichter de schaduw zal worden. Hier zal je een scherpe rand krijgen en hier wordt dit een zachte rand. Dan heb je ook nog de occlusieschaduw. En dit is de schaduw hier vlak onder de tas. En dit is altijd het donkerste gedeelte in je schaduw, omdat hier geen licht aan kan. Dit maakt ook dat je de illusie krijgt dat de tas op een vlak staat. Ziezo, dit was een klein beetje uitleg over arceren. Wanneer je zelf oefent,
dan kan je oefenen vanuit werkelijkheid, maar je kan ook oefenen met een foto. Maakt het ietsje makkelijker. Het maakt het ook makkelijker als het een wit voorwerp betreft, want anders moet je de tonale waarde van kleur nogmaals overzetten naar een grijswaarde, dus dat maakt het ietsje moeilijker. En dan zou ik zeggen, tekenen maar en arceren maar. En tot in een volgende video. Dag!